Compact en handzaam is deze Suzuki uit 2009. Met de pittige benzinemotor en de automatische transmissie manoeuvreert u moeiteloos door het verkeer. Het comfort in deze Suzuki komt onder meer van airconditioning, elektrisch bediende ramen en elektrisch verstelde en verwarmde buitenspiegels. De veiligheid van deze auto wordt verhoogd door brake assist en elektronische remkrachtverdeling. Op de uitgebreide lijst van accessoires vinden we ook metallic lak en parkeersensoren achter. Vanzelfsprekend leveren wij deze auto met BOVAG-garantie.